Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste nieuws van gisteren was dat minister Silvania ontslag heeft genomen. De minister van Financiën, Gezondheid, Natuur en Milieu stapte naar de gouverneur in de middaguren en liet daarna aan de pers in een korte verklaring weten dat hij niet langer minister is, maar omdat Tairion Boekhout, een van de parlementariërs voor de MFK, een stapje terugneemt uit het parlement, kan hij wel in het parlement komen. Daartoe heeft hij bij de laatste verkiezingen heel veel stemmen gekregen. Meer dan 18.000 mensen hebben op Silvania gestemd. Hij was daarmee de grootste stemmentrekker van de verkiezingen begin dit jaar. Silvania gaat dus verder als parlementariër en tot nu toe wordt het intern geregeld welke ministers de portefeuilles van Silvania overnemen. Zo zou Charles Cooper de minister van Financiën worden en Roderick Middelhoff zou de portefeuille van Gezondheid, Natuur en Milieu overnemen, maar het moet nog officieel bevestigd worden. Het kan ook nog zo zijn dat de MFK natuurlijk een ander benoemt tot minister. RST begint met onderzoek, dat schrijft de Extra vandaag. Er zijn veel onduidelijkheden over de zaak. Er was natuurlijk een grote ruzie tussen Silvania, de minister van Financiën die gisteren opstapte, en Alfonso Trona, hoofd van de ontvanger. Ze scholden elkaar voor van alles uit en ook de woorden corruptie vielen vaak. Daarom vroeg onder meer oppositiepartijen dat er onderzoek moet worden gedaan. Wat de Extra weet is dat er nu een onderzoek plaatsvindt door het RST, het Recherche Samenwerkingsteam. Verder meldt de krant dat gerechtelijke bronnen hebben gemeld dat zowel Trona als Silvania al bij de Landsrecherche zijn geweest. Maar tegelijkertijd is ook duidelijk dat het onderzoek wel enige tijd kan duren en voorlopig wordt er geen verklaring over gegeven. Inspectie sluit de Mondi Beach Club. Dat gebeurde gisteren, dat heeft de economische inspectie laten weten, omdat de locatie niet over een bouwvergunning en een vereiste horecavergunning verschikt. Tenminste, ze konden het niet laten zien en op dat moment heeft Ronnie Cornelis van de economische inspectie besloten de zaak te sluiten. De exploitanten kregen de kans in juni nog om het bij te zetten. Toen was er ook bij een controle over vergunningen iets onduidelijk. Nu heeft hij aangegeven dat er een nieuwe werkwijze is en dat er daadwerkelijk gesloten gaat worden. Tegelijkertijd probeert Mondi Beach Club zo snel mogelijk weer open te kunnen gaan, in ieder geval voorlopig. De plaats is een mooie hotspot waarbij je een goed uitzicht hebt op de Megapier. Pisas ontvangt van Marem, de minister-president van Curaçao, Gilmar Pisas, ontving gisteren Eddy van Marem, dat is de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Hij brengt een werkbezoek aan Curaçao. Hij brengt van 13 tot en met 18 oktober een werkbezoek aan 5 eilanden van het Caribische deel van het Koninkrijk. Hij begon in Sint Maarten, hij heeft onder meer ook al bezoeken gebracht aan Saba en Stesia. Daarvoor hadden we gisteren aandacht in Extra Journaal. Hij is dus op Curaçao en daarna is zijn laatste onderdeel van het bezoek Bonaire. Op Curaçao sprak hij met Pisas. Hij heeft ook verder gesprekken met agrariërs en vissers en met het herdenkingscomité Slavernijverleden en met jongeren. En het bezoek van Eddy van Marem duurt tot en met 18 oktober. M4 Development of M4 Development wint innovatieprijs. In het Keizershof Theater vond gisteren een feestelijke ceremonie plaats voor de uitreiking van de innovatieprijs van dit jaar. Zowel de People's Choice Innovation Award als de hoofdprijs, de Curaçao Innovation Award 2025, ging naar M4 Development van Michael Marug Jr. M4 Development is een bedrijf dat duurzame en innovatieve projecten ontwikkelt. Er werden ook Innovation Awards toegekend aan Kumbai BV. Er werd een Innovation Award toegekend aan Kumbai BV. De Digital Innovation Award ging naar Centigo. Cent2Go, ik moet het wel goed zeggen. De Young Innovation Award ging naar Daring Structures. En de Sustainable Innovation Award ging naar City Nature Challenge Curaçao.
Parlement te beluisteren op 102.5.fm. Vanaf nu kan de bevolking van Curaçao de vergaderingen van het parlement volgen via de eigen radiozender van het parlement 102.5 FM. Onlangs werd bekend dat er een testperiode van de nieuwe frequentie van start ging. Tijdens die periode konden de vergaderingen worden gevolgd via deze zender. Het is nog steeds in een testfase, maar mensen die graag de vergaderingen willen volgen van het parlement kunnen op deze zender terecht. Wave of Light Curaçao 2025. Oktober is de maand van bewustwording over het verlies van een zwangerschap. Gisteren organiseerde de Losing Zane Gaining an Angel Foundation haar jaarlijkse activiteit Wave of Light Curaçao 2025 aan. En dit is ter nagedachtenis aan verloren zwangerschappen en aan baby's en kinderen die er niet meer zijn. De herdenkingsbijeenkomst vond plaats bij Morada Santa Bottelier. En de stichting Losing Zane Gaining an Angel Foundation biedt ondersteuning aan ouders op Curaçao die een zwangerschap of baby hebben verloren en zet zich in om bewustzijn te creëren over dit gevoelige onderwerp. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e o saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em Gisel Passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Begin op Sint Maarten. Hakim Arindel stond opnieuw voor de rechter. Hij was eerder veroordeeld tot 18 maanden gevangenisstraf voor stemkoop. Tegen die beslissing is hij in hoger beroep gegaan. En dat wordt behandeld op 3 november van dit jaar. Nu ging het om het geld dat hij heeft gekregen als parlementariër. Hij is parlementariër geworden door stemmen te kopen. En daarmee zegt het Openbaar Ministerie dat hij geen recht had op het geld. En daarom moet hij meer dan 168.000 gulden terugbetalen. Dat is onder meer ook de overheidsuitkering en de salaris die hij sinds zijn verkiezing in januari 2024 heeft ontvangen. Het ging gisteren bij de zaak alleen maar over die terugvordering en er moet nog een uitspraak worden gegeven. We houden het voor u in de gaten. Aantal toeristen op Curaçao blijft stijgen. Dat is positief nieuws. De Curaçao Tourist Board heeft gisteren positieve toerismecijfers bekendgemaakt. In september van dit jaar werden meer dan 53.000 verblijfstoeristen verwelkomd. En dat is een stijging van 8% ten opzichte van vorig jaar september. De top 3 van herkomstlanden zijn Nederland, Amerika en Colombia. En we zagen in de afgelopen maand dat vooral Zuid- en Noord-Amerika en Europa positieve resultaten qua groei laten zien. Treurig sportnieuws. Basketballegende Randy Wiel is overleden. Hij was basketballer en bondscoach en coach en hij is op 74-jarige leeftijd overleden. Hij wordt door velen als de beste Curaçaose basketballer aller tijden beschouwd.
Tussen 91 en 93 was hij bondscoach van het Nederlands team. Hij speelde meer dan 50 keer voor Oranje en heeft veel in de Verenigde Staten gewerkt als coach. Onder meer bij de Los Angeles Lakers. En dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want de Amerikaanse president Trump heeft toestemming gegeven voor geheime operaties in Venezuela. De CIA heeft van de Amerikaanse president Donald Trump toestemming gekregen om in het geheim operaties uit te voeren in Venezuela tegen drugskartels. Trump noemt als reden voor dat besluit de grote hoeveelheid drugs die volgens hem via Venezuela de VS zouden binnenkomen, evenals de gevangenen die het land zouden vrijlaten en die richting de VS zouden komen. De Amerikaanse leider gaf geen bewijzen voor die claims, maar ik denk dat Venezuela het heet onder de voeten begint te krijgen. Dat zei Trump in gesprek met journalisten. Er werd een vraag gesteld of de Amerikaanse leider toestemming heeft gegeven aan de CIA om een moordaanslag op president Maduro uit te voeren, maar daar wilde hij niet op antwoorden. Onzekere tijden, we houden u op de hoogte en we doen dat morgen weer. We hopen u dan weer te zien. Het allerbeste, tot ziens, dag.